krijgen straks de stencils die we vorige keren besproken hebben. En die stencils gaan we straks bundelen tot een boekje. Er is heel veel informatie gegeven over het boeddhisme. Maar als je nou zo aan iemand moest vertellen wat boeddhisme is, bundelen. We rijden nou deze radio. Hier staan een paar belangrijke dingen op van het boeddhisme. Een paar dingen uit een heel groot verhaal. Het is misschien wel leuk om nog even voor ons boeddhistisch centrum. Daar hebben we nog aan gebouwd, maar het is er wel. En iedereen weet wel waar het boeddhistisch centrum in onze omgeving is. Boeddhisme. Hier de voorplaat. Ik weet niet of jullie het allemaal zo kunnen zien. Je hebt er een idee van, denk ik. Allereerst de man die daar voor die boom zit. Wie is die man die daar voor die boom zit? Jolanda? Siddhartha. Ja. En wie is dat eigenlijk? Hoe staat het ook alweer? Sander? Boeddha. Dat is Boeddha. En wat betekent Boeddha eigenlijk? Wat betekent Boeddha? Wat betekent het woord Boeddha? Ja? De verlichten. En wat moeten we nou met het woord verlichten? Die man zit daar voor die boom. En die heet dan de verlichte, wat later Boeddha is genoemd. Wat deed die man daar voor die boom? Hier. Denk Ja. En wat staat er over te denken? over de strijd en de Over de strijd. strijd. Hij zat heel diep na te denken. Bij de mensen. Wat zit er in ieder mens? Wat wil ieder mens graag? Ja, je kunt eigenlijk wel zeggen. Ieder mens vindt zijn eigen ik heel erg belangrijk. En vanuit het eigen ik, zegt deze man, heeft ieder mens een hele grote begeerte. Men wil graag alles hebben. En als je alles wilt hebben, nou Pieter, als je altijd alles wilt hebben, dan komt daaruit voort heel veel lijden. Ik zal het eens voorlezen, jullie pakken 57 dus voor. Maar even een beetje in herinnering komen, 57. Hier 57. Boeddha ontdekte, dat staat hier op het midden, dat er 4 waarheden zijn die voor ieder mens gelden. We moeten nog even meer herhalen. Ieder mens voelt zich eenzaam. Iedereen is bang voor de ander en voor zichzelf. Dat is lijden, zegt hij. En ieder mens is steeds op zoek naar meer bezit. Een mens is nooit tevreden met wat hij heeft. Dit is lijden. Ieder mens kan ziek en gebrekkig worden. Ook oude mensen hebben vaak veel kwalen. Dit is lijden. En ieder mens die van een ander houdt, is bang de ander te verliezen. Dat is ook lijden. Nou, dat is misschien wel waar. En dit soort dingen kunnen wij wel herkennen. Dat herkennen jullie ook wel. Nou is het heel belangrijk, zegt Boeddha, zegt deze man, om daar iets tegen te doen. En wat moet je dan doen? Je moet namelijk dat lijden overwinnen, Andries, door een pad te volgen. Welk pad moeten de mensen volgen? Heeft hij ook beschreven. Welk pad moet de mens nou volgen om dat lijden te overwinnen? Ja. De molen. Midden in het weiland stond een hoge oude molen. Die wieken zwaarden naar de wolken. Daar was Jan in wind. Jan keek naar de aarde en zag de wieken zwaaien. Hij lachte en zei, de molen is mijn beste vriend. Ik ken hem al lang. Ik speel met zijn wieken, want dat heeft hij graag. Ik laat mijn wieken draaien, steeds maar draaien. Dat vindt de molen heerlijk en hij lacht. Krak, krak.
zo lacht de molen, want hij is al heel erg oud en ik ben zijn beste vriend al heel lang. Ja. Nou, maar Luca, wat aan het lezen. De molenaar Jan de Wit had nog een vriend, dat was de molenaar. Hij keek wat naar de lucht en riep: hallo Jan, waar jij maar samen wel maanden de kogels tot heen. Nee. Hey, dit ga je doen. Dat doe je. Dat is goed. Wiebe. Dit ga je doen. Juist. Akker. Dat ga je. Ja, goed zo. Nou staat hieronder, Frederik. Staat hier ook nog wat. Ja. Wil jij dat even voorlezen? Ik doe niet Greta. om En er staan nog een paar woordjes. zon, om, boom, vim, raam, mus, miep. Dan hebben ze een letter rood gemaakt, Jan. Weet je ook welke letter dat is? Ja. Wat letter is dat? Nou Joeke, zeg maar, wat staat hierop? Greta, wat staat hierop? Lisbeth, wat staat hierop? Maar je mag niet eerder het woordje lezen. Martinus. Dan laat je de letters zien. Ja? Nou, dan gaan we maar. Daarom doe je eventjes je handen erbij. Doe dit woordje. Staat hier Jan Bansma? Ja, dat gaan we hoor. Nou, dat komt de voorstrijd. Zoals zeggen, 1/8 plus 1/8. 1 aap plus 1 aap is 2 apen. 1/8 plus 1/8 Is 2/8. 1 fles plus 1 fles is 1 koe plus een koe is 2 koeien. Dus 1/8, ja, het lijkt een beetje moeilijker allemaal met die spreken ertussen, maar het is heel eenvoudig, je kunt het optellen. Dan ga ik naar de timmerman. Ik koop een plank. Deze, die bovenste. Dat is een hele plank. Die wil ik hem in 2 stukken zagen. Daar op de helft, daar zagen we hem doormidden. Daar. Hoe heten die 2 delen nu? Nou, heel eenvoudig natuurlijk. Robert? 1 tweede. Mooi. Dan kom ik thuis, heb ik 2 van deze plankjes, dan leggen ze mooi naast elkaar, hier. Dan blijkt, eigenlijk moeten die plankjes ook weer doormidden. Dan moet ik nou zagen, Robert. Dat zijn
Twee losse plankjes tegen mooi tegen elkaar aan. Waar moet ik nou zagen? Kom maar eens. Zet maar eens een streep. Mooi. Hoe heten deze deeltjes nu? Eenvoudig. Richard. 1/4. 1/4. 1/4, 1/4, 1/4, 1/4. Mooi. Kan ik nog verder gaan? Ik kan ze nog weer kleiner maken. Alles door het midden, dat was het plankje. Ik heb er 4 van gemaakt. Nu staan ze in 4 ingedeeld. Als ik daar nog weer de helft van neem. Gaan we kijken. Hoe heet dan één zo'n deeltje? Ja, Richard? 1/8. 1/8. Mooi. Nu komt het probleem. Ik noem het hier 2 en ik noem het daar 4 en ik noem het daar 8ste. Je ziet wel dat die breuken wel een verschillende waarde hebben. Nou, wat kunnen we nou gaan doen? We kunnen gaan kijken. 1/2 is eigenlijk hetzelfde als iets anders. Maar wat? Je kunt het zien aan de plankjes. 1/2 heeft dezelfde waarde als bijvoorbeeld, Inke, 2/4. Wie kan er nog even denken? 1/2 is evenveel als, wat in? 4/8. Zonder dat ik de plankjes nu allemaal doorgezaagd heb, kan ik nog wel verder gaan met mijn gedachten. Ik kan ook wel verder gaan. Ik zeg 1/2 is eigenlijk evenveel als bijvoorbeeld, en nou, in 3 delen, elk deel heet 1/3. Nou gaan we die delen weer opdelen. Kijk, zo, deze manier, deze manier. Hoe heet nu elk stukje? Hetzelfde plankje in 6 stukjes verdeeld. Robert? 1/6 deel. Dan moet je maar eens kijken. Hoeveel van die 6e is evenveel als 1/3? Je kunt het nu aflezen, je kunt het zien. Landen? Ja, precies, kijk. Daar zie je ze. Die 2/6 zijn evenveel als die 1/3. Het was heel waterig. Ja, dat stinkt. Als je die honden hier laat poepen. Dat stinkt wel een beetje. Dim krijgt die koek. Is dat het? Nee. Nou, het is gewoon leuk. We draaien de kracht tot aan het begin. Ja?
dan zeggen ze dat het heet is, dat is dichtbij. Zeggen ze koud en smeer. Yvonne, nog is het koud. Dan mag ze nog wel een koning drinken, dan is het even water weer. Dat is strikt. Ja, eigenlijk bij de fiets. Ja. Elke aan de fiets. Ja. Ja. En bij de weet je waar? De pizza. We stappen hier van jullie. En dan lekker wijs. Ja. Nee, het weer net zo. Hé, dan mag ik zeggen dat het televisie Zo, nog prachtig liggen Je er. kunt niet hoe lang het nog op de televisie is. Dat wordt nog heel lang. Nou, maar weer voor Yvonne. Jongen, je mag nog wel even stemmen, hoor. Oh, wat zijn we heel blij. Yvonne is jou, Yvonne is jou. Oh, we zijn weer heel blij. Yvonne is jou, dat vieren wij blij. Maar ik heb wat de krokodil zit. Ach, hé. Zit wel wat in. Ach, hé. Dat maak je niet. Ja! Zullen we extra hebben? Ja. Ik Nou, en, maar die willen iets uitkeren, zodat ze houden ook? Ja? Nou, ja, jongens. Maar we hebben even dingen beginnen. Die hebben een beetje zoet beginnen, hè? En maar even wacht, zit er iedereen in elkaar. Kom maar, Sjoerd. Ze tekst laten zien. Aha. Een hele stoet. Kom maar even verder. Maar even wachten, wij even de pen hier. Yvonne is dit. Even dit. Van harte gefeliciteerd Yvonne. Hoop je een hele grote meisje geworden. En? Dit is Sjoerd. Sjoerd, echt van harte gefeliciteerd. Andere spullen even op de kant. We krijgen hier een overhoring van de bordrij. Zoals we gewend zijn, dit is het nummer 5 geloof ik al, de 5e bordrij, de 6e. En ik ga straks weer zinnen voorlezen. En in die zinnen zitten een paar woorden die je moet opschrijven. De eerste 5 zinnen per zin 2 woorden en in de rest steeds 1 woord per zin. Ja? Dat is verder allemaal duidelijk. Groep 8, iedereen klaar? Rico? Ja? Mooi, nummer 1. Mijn collega's gaven mij een cadeautje op mijn verjaardag. Het eerste woord. Collega's. 4. De organisaties maken morgen de details van hun gezamenlijke plan bekend. Organisaties. Organisaties. Dan staat hij heen. Juist, Betty. Stap eens, Reiner. Kijk, daar moet je niet het woordje aan schrijven, alleen maar de A. Ja, schrijf eens A. En daar het woordje A. Ja, gaat goed, Reiner.
Dan zoek ik dus verschillende werkbladen op en die ga ik straks kopiëren voor in zijn map. Als hulpmiddel. Als hulpmiddel, ja. Dit zijn allemaal leerlingenboekjes en daar haal je gedeeltes uit. Kijk, hier staat dus wat in. Hier werd een werkblad gevonden. Dat ga ik dus allemaal gebruiken. Nou, omdat dat maar een beperkt aantal woorden zijn. Hè? Dit gaat dus over de eeuw en de eeuw. Hè? Daar gaat het over. Deze woorden. En worden door de kinderen heel vaak fout geschreven. Maar omdat er dus eigenlijk maar een paar woorden zijn die zo geschreven worden, heb je daar ook niet zoveel materiaal over. Nee. Het is alleen maar leeuw en meeuw en geel en sneeuw en spreeuw en schreeuw. Nou, dan houdt het ook wel op.